dat is toch wel pittig. Ja, dit is al 10 jaar geleden. Ja, hou eens af. Hè. Ik ben wel benieuwd wat er nog voor kennis in die kopjes zit. Oké, ik ga voor wiskunde. Milan, kom eens helpen. Y is 3 keer x min 2. Wat is y als x 4 is? Oh jee, Milan, daar zijn we te dom voor. dat is zo lang geleden. Min 2, dan is het 10. Examengeschiedenis. Tijdens de Duitse bezetting van Nederland 1914-1945. Werd het dagelijks leven sterk beïnvloed door maatregelen van de bezetter. Leg uit waardoor het dagelijkse leven in deze periode moeilijker werd. Voedsel was op de bon. Lijkt me niet leuk. De vrijheid werd beperkt. Ja, u heeft de smaak te pakken, zie ik. zeker. Which sentence is correct? I have saw him yesterday. I saw him yesterday. I have seen him yesterday. I seen him. Ik dacht nee. Nee, dat meen je niet. Dus u bent geslaagd. Oh, feestje. Willen jullie hem mee naar huis nemen? Schaam ik me kapot, maar inderdaad, dat ga ik ook doen. Nee, ik pas. Sorry, ik kan nog niet dienen.